gisteren, ik denk, ik ga even lekker skiën. En normaal pak ik altijd een baantje of 2 en dan is het wel goed, want ik heb niet zo'n goede conditie. Maar ik zat verkeerd. En toen ging ik helemaal de verkeerde kant op. En toen kon ik niet terug. En op een gegeven moment was ik zo moe. Nee, ik kon niet meer. Ik was wel 300 keer gevallen, dus ik zit op een gegeven moment bij zo'n restaurant. Ik denk, dit moet ik anders gaan regelen. Dus ik liep naar binnen. Ik zeg tegen die meneer achter die balie. Ik zeg, er is een andere manier om beneden te komen. Ja, zegt hij, met de reddingsdienst. Ik denk, nou, laten we dat maar doen. Dus ik ben namelijk nu met de reddingsdienst opgehaald. En het was een geweldige rit. Ik ben de hele pizza overgegaan in de banaan. En er was niks aan de hand. Nee, het was wel... iedereen keek me wel aan zo van, wat heeft die man? En ik had niks, want ik zat gewoon op dat ding te kijken. Maar het scheelde me wel 2 gebroken benen, denk ik wel. Als ik door was gegaan, was het niet goed gekomen. Dat weet ik wel. Het is een beetje een mix geworden van hele stoere rock-popliedjes tot hele gevoelige ballads. Alles erop en eraan eigenlijk. Het is een beetje een mix geworden tussen Jeroen van der Boom muziek en Nick en Simon muziek. Het is allemaal zelf geschreven. Liedjes die ik in de loop der jaren gemaakt heb en ja, eigenlijk voor mezelf heb bewaard. En heb je dan dadelijk nog wel tijd om al die optredens te doen naast je gewone werk? Nou ja, het gaat natuurlijk gewoon altijd door. En ik train nou ook wel vaak op. Veel presentaties en dat soort dingen heb ik altijd tijd al wel gedaan. Maar het zit eigenlijk nooit mijn werk in de studio in de weg. En het zit ook nooit het repertoire van andere artiesten die ik doe in de weg. Dus ja, ik denk wel dat het te combineren valt.